Met deze Mazda combineert u de prestaties van een middenklasse met het verbruik van een kleine auto. Het interieur biedt aan 5 personen een zitplaats. Het comfort wordt onder meer benadrukt door Climate control, een verwarmde achterbank en een elektrisch bediend glazen panoramadak. voorzieningen als verkeersborddetectie, Vermoeidheidsherkenning en een bandenspanning-controlesysteem helpen u om elke rit tot een veilige rit te maken. Tevens wordt deze auto geleverd met Nationale Autopas.